dus de ganse avond geopend zijn. Ja, totdat het team dat gebeurt om ze te gaan tellen natuurlijk. Maar tot dan, als ik zeg, en nu is het klaar, zijn ze geopend en mag ze die stem inleveren. Er mag maar 2 keer stemmen per persoon. 1 keer voor onze boetegewone categorie en 1 keer voor de slager van 2026. We gaan gauw weer. We hebben net geopend met een deelnemer van de boetegewone categorie. Maar nu gaan we weer met een deelnemer voor de slager. En hij wordt begeleid door de mooie Bertha Band onder leiding van Ben Erkens. We gaan door naar het sap met Noordoos. Geen tranen, niks wat je af. De wil nog langer niet genieten. De oudste prins der Allah. Tot aan het graf. Dit gevoel dat mag niet stoppen. Is elkaar goed niks te kloppen. En er is ook pas de koers. Ik gedoost tegen de dood. Dit gevoel dat mag niet stoppen, is door haar goed niks te kloppen. En er is ook pas begonnen, het ging ook zo de door en solo. En is nou pas de koers. Het ging ook zo door. Mannen, wat goed gedaan! Dit is nu de eerste keer en ik ga het net fout. Dat werd me nog even verdutscht voordat ze begonnen. Het is de sap, sorry, de sap met Noordoos. Dankjewel. Ja, normaal is dat aan het einde, maar nu beginnen we met de Noordoos. Ja, nu beginnen we met de Noordoos, dus ga ik die vrouw nog even een drankje
als je heel veel douche hebt. En dit wordt de sap met no douche. Dankjewel mannen en voorzichtig later nog terug. Dank je.